Oh, maar wacht, het gaat nu wat hard, hè? Dus als we dat een beetje laten vieren. Nog meer, nog meer. Kijk, dan kun je nu rustig wisselen. Top, nou Marije moet jij me eentje vasthouden. Ho, ho, recht doorsturen. Ho, ho, goed zo. Jij wel opletten. Oké, en doordraaien. Late in the evening, I think upon. Dames, kijk eens naar het grootcel. Verschil tussen dit of dit. You and I under the tree in the sky. Heeft wat goede leerlingen aan boord? Ja, dit zijn top, dames. Jawel. Stond daar even voor de tweede keer in de boot en hartstikke goed. En voor mij vindt het nog leuk ook. Die boei. Stuur dat maar goed langs hoor. Niet zo. Hey, en ik doe helemaal niks, dat doe jij helemaal zelf hè? Maar ja, hij klappert nu niet. Ja, hij klappert nu ook niet. Zo, dat ging hard hè? Hoe vind je het? Leuk. En lees eens even niet, wat is er zo leuk aan? Zo scheef. En wat leer je hem nou, Joert? Dat... Zij moet aantrekken. En hoe gaat het? Het is wel wat zwaar. Oh! My love for you, natural. Er zijn heel veel kinderen die niet de kans hebben om te gaan watersporten of te gaan zeilen. En wij dachten, nou, laten wij dat dan met de school samen voor hen aanbieden. Is dat net heel duur? Nee, dat is niet heel duur. Het kost wel wat moeite. Maar we hebben de boten. We hadden ze ook vrij. Dus we konden ze gebruiken. We hebben van het SEALS hebben we instructeurs. En de kinderen fietsen naar ons toe en nemen hun eigen boot mee. Goed dames, zijn we er klaar voor? Oké, dan gaan we eerst zorgen dat de boot even goed gaat liggen. Goed dames. Daar komt hij. En Marije, trek hem helemaal naar binnen. Oké dames, kom maar staan en help opvangen. Helemaal aan Marije, trek het samen naar je toe. Toen je hem te jaren kreeg van nou, we krijgen van school les. Wat dacht je hem toen? Eng. En leuk. Ik vond het wel leuk, maar ook wel heel spannend. En nou heb je hem 2 lessen hoorn. Wil je hem dit nou ook vaker doen? Ja, we krijgen nog 1 les volgende week. En daarna ging je hem direct maar terug? Zou je hem dit vaker doen willen? Ja. Ik heb thuis ook een zeilboot thuis. En Femke, wij zeggen, Dini is ook even in actie. Je hem geen echt hut. Dankjewel. We kunnen je hem op bijhouden met de boord. Ik zou de andere zeilscholen ook met oproepen en maatbedrijven. Als je de kans hebt, doe het dan. Ga naar de basisschool in de buurt. Neem die kinderen mee en laat ze kennis maken met de zeilsport. Rembo, pauze, zet erop. Ja. Klinkt, hè? Ja. Darkest of night with the moon shining bright. There's a set going strong, a lot of things going on. The man of the hour has an air of great power. The dudes have been with him for so long. Waar zit een herst, joh? Dat is een Rambo. Bijzonder personeelslid. Ja, ja. Ja, die moet zaakje wat verdedigen. Kom, kom, hé. Hey. Kom, hier, schiet op. Ga erop en mooi zetten, daar. En Rembo riet altijd bij jou mooi. Ja, maar eerst wel. Dan even een rondje rijden, of in de auto of even met een heftruck. Ah, vindt het prachtig hier. En is er hier altijd op een zaak? Meestal wel, hele dagen. En hoe je dat ooit zo kan? Ja, hij weer een pup en we moesten een plakje voor hem. Hè. Ik zag ik met mijn huis naar de zaak. Dan, want de vrouw die werkt dan RSO'ers, dus zat wel eens komt dat er hier de hele dagen op slag. Superfly.
Hier kan we. The aim of Ga er his maar in. role was to move a lot of flow. Ask him his dream, what does it mean? He wouldn't know. Can't be like the rest, is the most will confess. But the time's running out and there's no happiness. Ooh, super. En jij Rembo nou ook echt bij je in bedrijf? Nou, altijd er net is, dat missen we nog vrij. Maar waar is de Rembo? Maar we passen met z'n allen wat op een hoek. Nou ja, en als er wat hebt dan, hij had vliegen hier onder een auto zitten, toen hij de poort steken. Nou, dan hebben we dan machinaal wel lap dat er weer een oren heup kreeg. Nou ja, dat is ook wel weer mooi. Nou, het kostte dan patiënten, maar hij rent nou weer als een kiebit, hij moet zien. Ja, de vleger achter een huis aan en ja, het hing me net zo vlug in de gaten. En dan komt een auto aan en dan klets, raak. Taking all that we can take. The odds of fate, trying to get over. Trying to get over. Trying to get over. Trying to get over. Ooh, Superfly. Zoen je nou wel zonder Rembo naar het werk in? Nou, het is mooi dat die hoen er al bij is. Je mist hem mooi, hè? Nou ja, dan beginnen joggen dan. Nou, je haalt wat bijen om je heen. Dat is wel mooi, nou. Ja, je wordt het bent ik. Dat is een beest dat wies maar je. Nou, en ja, ik kan alles met die hoen wel letten, hè.